Dit is een Vloek 87 True RMS Multimeter. Een duur exemplaar waar helaas het display het maar gedeeltelijk van doet. Het kan zijn dat hij net onder een bepaalde hoek iets meer laat zien dan gewoon wanneer je recht erop kijkt. Maar dat er iets aan de hand is, dat is wel duidelijk. Dus we gaan eens kijken wat we daaraan kunnen doen. Eerst maar eens even open schroeven. Eerst de schroeven eruit aan de onderkant, niet zo spannend. En daarna heb ik de voorkant eraf gehaald. Dat vergt er wel enige overredingskracht. Want er zit een soort rubber rand die hem toch wel redelijk vasthoudt. Dus dan ziet het er zo uit. Print. Ik ga er even vanuit dat het de contacten zijn van de display naar de print. Dus ik moet dat uit elkaar zien te halen. Ik zie hier nog wat schroeven. Even kijken hoe ik dat uit elkaar kan krijgen. En dan schoonmaken. Het binnenwerk blijkt gewoon op te tillen te zijn uit de achterkant. Waarna een schroefje te verwijderen is. Want ik zie dat die displaybehuizing met een soort kunststof weerhaakjes aan de print is bevestigd. Dus het schroefje hier losgedraaid. En dan is het geheel ook weer los te nemen. Kennelijk een piezo buzzer. En dan zien we toch een behoorlijk complexe print. Goed opletten niet aan de draaiknop te komen, want dan zit er straks een probleem als we er in elkaar zetten. En dan ga ik nu voorzichtig de clipjes eraf drukken en dan kijken hoe het display daarvan los te halen is. Met het naar buiten buigen ging het op zich allemaal redelijk, maar eentje is toch een beetje gebroken, zullen we maar zeggen. Het heeft een knikje gehad. Straks maar even kijken hoe we dat oplossen. Eerst maar dat display zien te herstellen. Dat zit hier dus nog steeds in. Dus moeten we nog even verder kijken. En na verder gekeken te hebben, blijkt dat dat helemaal niet uit elkaar zou hoeven, denk ik. Want er zit hier gewoon een lip. En hier zit het met ja, ook een soort weerhaakjes. Dus ik denk dat ik deze gewoon open kan wippen en dan de bovenkant eraf kan halen van het display. Het had dus wat werk gescheeld als ik me iets beter had georiënteerd. Omhoog geklikt. En dan is het dit eraf te nemen. En dan kijken we eigenlijk recht op het display. Wat los te nemen is, een ruitje. Maar ik trek meteen het display mee. Nou, ik ga dat even met twee handen doen, maar het komt al los. Er zitten een soort verbindingsstrippen op, die kennelijk het display verbindt met, ja, de print is hier niet meer, maar met de print. Dus dat is met deze contacten, rijen contacten. Dus als ik die rijen contacten schoonmaak en deze schoonmaak, ga ik kijken wat dan het resultaat is. Dat schoonmaken ga ik doen met een wattenstaafje en alcohol. Dat schoonmaken stelt niet zoveel voor. Doop in de alcohol en er gewoon overheen gaan. En idem dito bij de contactjes aan deze kant. Waarbij ik maar meteen de verbindingjes van de drukknopjes heb schoongemaakt. Zoals bij een afstandsbediening. En we gaan weer kijken. Na wat klik, klik, klik zit het weer in elkaar. En hier heb ik een stukje tie-wrap afgeknipt. Ertussen geduwd. Dat het weerhaakje in ieder geval goed blijft zitten. En als ik toch bezig ben, dan deze contacten dan ook maar meteen schoongemaakt met alcohol. Als voorloper op een goed werkend apparaat. Nou, op hoop van zegen. Ik hoop dat het te zien is. Aanzetten. Dat ziet er goed uit.
Dus dat bleek inderdaad voldoende te zijn om hem weer alive te krijgen. Het is eigenlijk misschien wel zorgelijk dat dermate dure professionele apparaten op een stripje met van dat soort slechte contacten functioneert. Maar goed, achterkant er zo weer op. En in de hoes. En dan werkt hij weer. Maar meteen even de rubberen behuizing, stootbehuizing, schoongemaakt. Gewoon met een schuursponsje en jif. Haal je al het zwart er gewoon weer af. Het ziet er heel netjes uit. Ik hoop dat de eigenaar er weer blij mee is. En het display doet het gewoon. Alle knopjes doen het. Maar die deden het misschien daarvoor ook al. Dat weet ik niet. Dus dit is misschien dé manier om het display weer werkend te krijgen van een vloek.